Dan gaan we nog even terug naar de campus van de Radboud Universiteit, waar de pro-Palestina-protesten nog steeds aan de gang zijn. De universiteit heeft inmiddels een handreiking naar de demonstranten gedaan. Maar de demonstranten zelf hebben vandaag ook weer een volgende stap gezet in het protest. Ja, de protesten hier op de Radboud Universiteit zijn nog steeds in volle gang. Gisteren zijn de actievoerders begonnen aan een mars richting het gebouw waar de bestuurders van de Radboud Universiteit zich bevinden. Daar zijn enkele actievoerders naar binnen gegaan om een gesprek te houden met het bestuur van de Radboud. Ik sprak eerder vandaag met de woordvoerder om te vragen wat daar is uitgekomen. Ja, dat ging vanuit ons perspectief erg goed. Heel veel studenten aan onze kant. We waren meer dan 500 studenten. Daar zijn we heel tevreden mee. We balen alleen van dat de universiteit nog steeds niet tegemoet komt aan onze eisen of überhaupt iets doet met die eisen. Wij zijn hier totdat ze die eisen inwilligen en tot die tijd volgen de acties. De Radboud Universiteit is inmiddels met een statement gekomen. We willen nogmaals expliciet benadrukken dat we delen in de afschuw over de mensenrechten schendingen en dat we de telkens herhaalde oproep om een einde te maken aan het geweld tegen onschuldige burgers en humanitaire hulp toe te laten voluit steunen. In de eerste plaats bekijken we hoe we al onze banden en samenwerkingen transparant in beeld kunnen brengen. We hopen een overzicht van onze wereldwijde samenwerkingen online te zetten zodra we deze beschikbaar hebben, en dat kost tijd. Dan naar de actie van vandaag. De actievoerders vertrokken vanaf het tentenkamp namelijk rond 1:30 naar een van de collegezalen in het gebouw. Hier bezetten ze zonder overleg met de universiteit de collegezaal. Ja, we hebben op dit moment tijdelijk een lokaal bezet in het collegezalencomplex om daar lectures te geven een sit-in dus eigenlijk. Want we willen mensen ook meer informatie geven over wat er nu gebeurt in Gaza, in Palestina en wat er in Nederland de afgelopen weken is gebeurd met de studentenprotesten. Het weer is niet heel slecht, maar we hadden het plan al en het is ook een drukmiddel, een manier om te laten zien dat we hier zijn. We zijn een beetje afgebeeld als een festival, maar we willen ook duidelijk laten zien, we zijn ook hier als een protest. In de zaal werden aan het begin enkele fotografen gehinderd met paraplu's en doeken. Dit deden ze omdat sommige mensen in de zaal niet herkenbaar op beeld wilden vanwege eventuele online haat. Dat vertelde een woordvoerder van de demonstratie buiten het lokaal. Rond 2:00 begonnen docenten met het geven van lezingen die betrekking hebben op de situatie in Gaza.